Kunstwerken van klei uit het waardgebied. Daar konden mensen haar onvergapje het aanroende weekend in en om Dokkum. Goed 20 keramisten en pottenbakkers tonen haar werk op de kleikunstenroute. En omdat het de 5e keer is, willen ze ook een recorddeel zetten van de meeste potjes van lokale klei. Met de tentoonstellingenroute hopen ze dat keramiek meer omdenken krijgt. Sowieso met die recordpoging en met de hele route willen we eigenlijk laten zien dat dit gebied gewoon hier ook heel mooi is. En dat we daar ook zuinig op moeten zijn. We nemen wel een beetje klei uit de grond, maar die bakken we. En daardoor blijft het zeg maar zichtbaar en tastbaar dat hier vandaan komt. En met elkaar gemaakt. Ik bedoel, ik weet niet wat het record wordt, maar dat zijn zoveel mensen die dan allemaal daaraan mee hebben gewerkt. In de Mariatjerke van Raart is de tentoonstelling Achterblijvers. De Achterblijvers is een eerbetoon aan uw voorouders die het altijd libben op de grens van land en zee. En die altijd sterk was haar, die hoopvol was binnen en die hier met trotsheffingsvermogen een bestaan opbouwt. De bustes binnen in mooie oerspielt door de zee. Beelden daarvan kunnen de bezoekers bezien. Spreekt het jou wat aan? Ja, ik vind het heel bijzonder. Ja, heel bijzonder. Ja. De geschiedenis. Ik vind het heel bijzonder en heel mooi. Ja? Ja. Waarom? Nou ja, ik woon zelf hier. Dus ik hou ook van de kwelders. En van achter de dijk. En dan is het tijd voor het record. Bezoekers klaaien in Oreldij zo volle mogelijk potjes. Ik ga het je nou vertellen. Nou, werkelijk, het is net al jou net schrikken. 938 potjes. Die worden alle gebakt en kom in een kunstwerk waarom om takken hier te bezien.